Gezellig. Ik ben met papa en mama bij de Hi. IKEA. Yay. Leuk dat jullie weer kijken naar de nieuwe vlog. Ik ben, kijk, nou weet ik het voor jullie dan de volgende keer, hè? Een woonboulevard. Ik ben in de woonboulevard in Oosterhout. En wij gaan gewoon even kijken hiervoor. Eventueel een bankje. Toch, mam? Ja, hè? Ja. Ja. Ja, ik goed, weet altijd ja zeggen. Nee, dat is gewoon leuk. Dat is gewoon goed. Nu al? Ja, ik eigenlijk misschien ook wel, maar ik moet altijd eerst even kijken. Dus we gaan even kijken. Oké, mensen. Deze is best wel chill. Niet dat ik hem ga nemen hoor. Sowieso te duur, dat weet ik nou al. Ik noem het gewoon even de bioscoopbank. Kijk hier. Plop. Daar kun je gewoon allemaal dingen in kwijt. Dan heb je hier gewoon een houder waar alles cool in blijft. Kijk. Plop. Hey, vet. Plop. En wat nog mooier is. Niks voor mij. Nou, wij zijn terug van het kijken. Het was niet veel, hè, moeders? Het was niet veel. Hè? Het was niet veel, hè? Ik ben geen moer. Nee, hè? Echt stom. Maar je zag het al. Mijn eerste aankoop is gedaan. Ik heb een vloermatje gekocht. Nou, we gaan nog even gauw door. Ik kan mijn oude camera nog ophalen. Dus die ga ik even gaan ophalen. En, oh ja, en ik moet nog een ding halen. Een stekker voor mijn iPhone. Die is kapot. Dus dat gaan we nou even gauw doen. Wij zijn bij de Mediamarkt aangekomen. Tijd om mijn camera op te halen. Nou, zoals jullie net zagen, ik was in de Mediamarkt. Ik heb even mijn oude camera opgehaald. Terug van de reparatie. Dit wist ik dus niet. Skaten zie je gewoon. Het is wat, hè? Ja, het is wat. Ja. Toch om even zo te zien, hè? Surprise! Ja, jij zat net lekker de overwas te spelen. Dat was een olie, jongen. Ja, ja. Lekker, hè? Hard. Je had sowieso de beste keels van. Standaard. Standaard altijd. Alles wat ik doe, doe ik met sterke klasse. Voor mijn kijkers ook, Overwatch, aanraden. Absoluut. Zeker. Als je een paar vrienden hebt, dan maakt het het nog beter. Hier, als ze mogen spelen. Ja, dat is echt wel een beetje multiplayer game, ja. Het is sowieso niet standaard, het is alleen ja, maar het is natuurlijk standaard multiplayer, maar met je vrienden kan je natuurlijk communiceren. Communicatie is heel belangrijk. Je moet ook gewoon echt een goede characterverdeling hebben. En wanneer iemand geheeld moet worden, kijk, als je communiceert, ja, heal me. Dan is het veel makkelijker dan je eentje speelt. Helemaal mee, helemaal mee. Maar toch ja. Even zo'n kerstje. Ik loop allemaal, jongen. Dat nee, is gewoon in het beeld. Dat weet ik ook wel, maar toch, het is toch even een soort van apart iets. Want ik ben op tv en stel niks voor. Stel natuurlijk niks voor, ik weet het. Televisie ook is overrated, mensen. Ja, ik ben het er wel mee eens. Iedereen is gewoon persoon. Daar ben ik zeker mee eens. Maar toch, het is een soort van ticket. Ja, joh. Stel voor geen druk voor. Nee, mee eens. Hetzelfde net als met mij nu, maar dat maakt niet uit. Ben je hele bekende vlogger? Ben je heel bekend? Heel bekend, nee. Ben je wereldberoemd in Nederland? Nee. Heb jij echt leuke onderscheidende dingen? Ik ben jou nu gewoon aan het interviewen. Ja, prima. Dat is ook leuk. Maar ik heb onderscheidende dingen. Ik vlog voornamelijk eigenlijk over mijn dagelijks leven. Ik ben zelf ook DJ. Wat is je DJ naam? Chex. Chex. Wat is mijn kanaalnaam? Chex. Ja, okay. Sir Chex. En hoe schrijf je dat? S-I-M. Ja? T-J-E-X. T-J-E-X. Oké, Chex. Leuk. Ik zal het even gaan checken van de week. Het zal tof zijn, zeker. En ja, nogmaals, gewoon tof en wie weet tot ooit. Later. The next step. Gezellig. Hi. Ik ben met papa en mama bij de Hi. IKEA. Yay. Nee, papa en mama hebben wat nodig, dus ik ga mee. Dus ik ga even kijken. Ja, ja. Want ik hou van de IKEA. Daarom hou ik dus van IKEA.
je eitje of zo. Lekker. Zo, ga daar je eieren bakken. Mm-hmm. Ik heb geen kleine eitje. Wat roereitje. Moet je soms iets gegrild aan doen? Ja, dat mag ook. Mooi panini. Tostietje erop panini. Of zo. Ja, goed, doe dat dan maar. Lekker. Je koelkast, waar heb je hier koelkast? Ja, dat weet ik ook nog niet. Oh, wacht, hier achter me. Hier heb ik mijn koelkast. Ik was even aan het zoeken waar mijn koelkast was. Heb ik wat? Je hebt geen eieren meer. Je hebt niks meer. Ja, jongens, kom. Even gauw naar de winkel toe, jongens. Tot zo. Wij zijn klaar bij de IKEA. Zijn jullie geslaagd, ouders? Nee, jawel, maar we hebben het niet meegenomen. Ga je zitten lullen. We hebben ze nog wel achtergelaten. We gaan het volgende week of twee weken. Ze hebben alleen even gauw gekeken wat ze willen hebben. Ze weten nou wat ze willen hebben. Want we gaan de badkamer aanpassen. Heel goed. Dat gaan wij dus doen. En ik heb gewoon weer even lekker inspiratiedingetjes gedaan. Een paar leuke dingen weer gezien. Dus wij gaan gauw weer naar huis toe, jongens. Doei. Doei. Hey jongens, daar zijn we weer. Het is zulk warm weer. Zo lekker. Dat ik weer eventjes op mijn plekje ben beland. Ik ben weer eventjes aan het kijken of er wat vis zit. Aangezien het zulk... Oh. Ja, daar ging het erin. Mooi. Ja, aangezien het zulk mooi weer is en gewoon zo warm is de laatste paar dagen achter elkaar, ben ik even die plekjes weer aan het bekijken. En het ziet er best goed uit. Ik kan niks beloven, maar als het weer het toelaat, wil ik gaan proberen om in de volgende vlog niet meer de kleinere karpertjes te vangen, wat ik dus bij mijn oma heb gevangen. Maar ik wil gaan proberen, als het goed weer is, dus ik kan niks beloven en het wordt hier een stuk lastiger dan bij mijn oma. Ik wil gewoon een keer proberen om echt voor jullie gewoon een goede grote te vangen. Die gewoon echt over de, hopelijk over de 10 kilo gaat. Ik weet dat ze hier zitten. Het is mijn watertje waar ik altijd zit. Ik vang ze hier altijd. Dus het moet de doen zijn. Ik zag er eentje gaan. Alweer. Ja jongens, we gaan het wel zien in de volgende vlog. Alleen wil ik dus deze vlog weer voor deze keer gaan afsluiten. Dus vond je dit nou weer een leuke video? Beloon het alsjeblieft met een blauw duimpje. Ben je nieuw hier en wil je mij volgen? Dat zou ik heel tof vinden. Druk dan alsjeblieft op het abonneerknopje beneden. Of dadelijk even aan het einde van het filmpje bovenin. En ja, we gaan het natuurlijk weer net normaal afsluiten. Jongens, ontzettend bedankt weer voor het kijken. Ik check jullie later. Peace.